Zeer goed geacht publiek, welkom bij Circus Ziesje. En dat is Carla met een K. Zie je wel Carla's heen? Ja. Sta je maar in de goal. Carla met een K. Carla is een kind. Hoe alles klopt. Carla met een K, dat heet Jos geschreven. Dat vind ik geweldig leuk. Igor. En ik stond ervan te kijken tot je dat twee vies werd in hem. Ja. Ja, want nou, nee, dat is wel zo. Maar nu heb Sila goed gelegen, want normaal, veel zeggen al niet met de zwembrug, je zwemmen in zijn blote kont, dat heeft al goed gegooid, dat mocht toen niet, voor de zwemmen zelf. Maar we zien het vrijer geworden. Wie komt dat? Auwera, de wirst Auwera en de wirst gaat vrijer. En schrijf hier de sheet, hè? Dat is het, ga meer de sheet en de kakten van. En denk ze valt toch om, ik zing wat die wel. Juist. En daarvoor vind ik het ook zo'n leuk liedje. Zeker. Ten eerste wil ik hier het telefoonnummer van André Reus. Nou, dat is 043 321 3694. Goed, ze hebben we dat wel binnen. Dat heb ik al in de pop. Nou, wat meer bellen dan Paul? Ja. Zeg, ik moet het complimenteren, het is geweldig. Fijn. Heel erg leuk. Want we krijgen zelf niet veel met, maar als de luid zich amuseren, dan zien we heel erg blij. En onder de reacties van de luidturen is het goed. Het is weer eens gaat anders. Ja, het is en dat is heel erg leuk. Ja. Het is geen CD-presentatie wie we die in de miljarden hebben. Nee, het is echt eens gaat anders. Zeg, wie gaat het? Ja, goed, wie gaat het? Met mij? Ja, goed. Ja? Oh, met mij ook. Ja, met die beginnen met die. Ja, goed hè? Met dich maar lief. Ja, maar mij gaat het ook goed. Ja, geweldig ja. Maar ja, het begrip pissen en kakken is goed een Maastrichts begrip. Ja. Maar dat ben ik van nu niet gewend. Nee, maar soms moest het goed een Maastrichts worden. En trouwens, Maastricht heet altijd wel kakken en een keutel op een gries papier. En Altijd lachen. Altijd kakken met lachen, ja. Lachen met een shit. Ja. Als je dan komt een ei en een beetje te zeer, ben je te verlegen bleken, hou je kunt tegen, komen er nog een beetje rond, dat is wat een goed sfeer. Het waren ik gevegen, we hadden in de gozen, om jullie gelezen hadden, vele gehad. Een ganse klas gezelligheid kwam mooi nog in, de opa zag, hij ziet het zat. Dan bleven ze maar tegen, dat alles weer wat. Dat zal ik u uitleggen. Dit is namelijk een uit de middeleeuwen afkomstige... Wat zeggen ze? Ik ben Serge Roger van Ziesjoem. Nee,
Wie vindt ze de show? Ik vind hem prachtig. Amuseer me kusselijk. Hoi Marlies. Hoi Roger. Hoi Sjaal. Dit is nu de echte Roger. We hadden juist de nep Roger van G-Shoom. Dat was even mij. Maar nu hebben we de echte. Dat is een lekker jongen. Ja. Zeg Roger, wie gaat het met vanavond? Nou, ik vind het heel erg gezellig. Ik heb ook eigenlijk, ik moet zeggen, ik heb geen spanning. Ik zag dich staan laten in het begin even zo. Nou nee, ja, spanning, daar hebben ze altijd wel spanning. Maar dit is natuurlijk al van 12 uur bezig. En we zijn al weken bezig met alle voorbereidingen. Maar ik moet zeggen, het is heel erg leuk. De lui, ja, die is toch lekker vol. Roger, gaat genoeg meer op de Mexicaanse tour? Nou nee, we hebben op de Mexicaanse tour gezeten, maar we bleven toch gewoon lekker in dat ritme hoeveel ik altijd lekker piraten dus. Nou ja, nee, piraten is een begin geweest, maar ja, het zal toch altijd piraten blijven. Dus, moet een beetje ondeug, of niet? Dat sowieso, zo ben ik ook. Ja. Ook lekker. Oh. Ja, lekker. Zeg Roger, heb je ook vrouwelijke fans? Ja, ik heb vrouwelijke fans. Ja, kijk maar Katja. Marlies ook. Ja, toch? Heel lekker. Dus nee. Wat ik gevonden heb, een piccolo. Dank je, schat. Zeg, wat is zijn taak vandaag? Ja, is weer kapot, dus ik weet het niet. Kapot of aan? We moeten een keertje scheuren. Moest ze er zo mee van dan? Niks mee. Wat scheuren? En toen mocht ze gaan zoeken? Dat mogen we niet. Mocht ze? Nee. En dat dan? Oh, betrap. Lua, die mensen die kennen we niet. Die hebben we gewoon nu op de film gehad. Lua. Oh mijn god, nee, wat dat scheer hé. Waar volgen die? Volgen ze mij? Ja. Follow the leader. Zeg Erik, even een serieus vrouw. Wie vond ze de goed geleerd? Ik heb een visitekaartje, hè? Ja, ik heb er het handje. Ja, ik heb een handje. We niet komen van nee. Als je daar zit, u weg over, weg. Oh Jan. Ja, dat is Jan. Dat is Jan. Oh, hoi Jan. Hey. Zeg Jan, van wie best een foto's aan het maken? Ja, van dich natuurlijk. Van mij? Oh, chic. Oh. Dan ben ik nu aangekomen bij het Rad van Fortuin. En ik maak van het mensen draaien. 25, let op, wat er gewoon voor aan. Je toon nu schat. Oh, helemaal niks. Een 9 is 3 keer 3 is 3 consumptiebonnen. Die ben stagiaire geweest nu bij Zishuma. Wat hebben ze er allemaal laten doen? Eigenlijk alles. Ik mag met naar tv, radio. Ik heb allemaal plannen moeten schrijven, ideeën moeten brengen. Voor dit hè? Voor dit. Oh, leuk, wie heet die? Belinda Jansen. Ja. Oh, niks.
nog weer zit hier. Vansburgers vleug. En die kleur. Du charbon, une race à 3 ans, une race à 20 ans, une race à 100 ans, une race à 100 ans, une race à 100 ans, chaque carrefour en panique à l'amour, après j'ai au printemps, une race à 1000 ans. Dit is een naaimilieu, of is het een echte? Ik zie het niet goed. Dat is even van mijn gloed. Nou, ik zie heel slecht, maar ik zie dat dit niet de echte is. Heel leuk, en wat opkrijgen. Ik vind het leuk dat ik dich weer eens zie.